Verstandiger is de Vlaamse administratie behandeld een record aantal aanvragen voor studiebeurs. Die doen dat in totaal. Dit blijft in de regering van volgende. De Vlaamse minister voor Volksgezondheid van het nieuws. Voor mij zal de weg pas volledig afgelegd zijn als je een volledige automatische toekenning hebt. En ook dat is belangrijk als je armoede wil bestrijden. Maar veel mensen die zoveel problemen hebben, voor hen is het heel moeilijk om door het bos de bomen te zien. Dus we moeten hen ook wel proberen op weg te zetten en automatisch datgene zeer te laten recht op hebben. Vorig jaar werd voor 172 miljoen euro aan beurzen uitbetaald. Hackerscollectief Downsec heeft gemaakt de website van de Senaat platgelegd. Dat zeggen ze op Twitter. Downsec protesteert zo tegen de versoepeling van de 38-urenweek. In april werden verschillende leden van het collectief opgepakt, maar Downsec zegt dat ze daardoor niet verzwakt zijn. Eerder legden ze ook al de site van de premier, het Koningshuis en de Klerenwinkel afgeklopt. De Zwitsers zeggen heel duidelijk nee tegen de invoering van een algemeen basisinkomen. Bij de eerste exit-polls na het referendum daarover blijkt dat 3/4 van de Zwitsers tegengestemd heeft. Bij een basisinkomen krijgt elke burger een vast bedrag per maand, ongeacht of hij werkt. De initiatiefnemers hadden 100.000 handtekeningen verzameld om zo een referendum daarover af te dwingen. De Spanjaard Alberto Contador heeft de zware klimproloog van de Dauphiné gewonnen. De Australiër Richie Porte werd tweede, de Brit Chris Froome derde. Contador is ook meteen de eerste leider in het klassement. Vanmiddag geleidelijk in weerzon en maxima tot 25 graden. Tegen de avond is er opnieuw kans op onweer. Morgen begint het droog, maar na de middag buien met onweer. En maxima tot 26 graden. Dinsdag wisselvallig met de hele dag onweersbuien en lokaal veel regen. En